Majausu. Amoro popular cultuur programma Usrana Kondre. Ala satra bakadina wan pisten fu wayuru. Stekte kunye akata nanga basi Ramon Maknak. Majausu. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hankra sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban onu. Na fabandu. Manga nefu basi saisina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajamita shogoro yenwae. Mida shogoro yenwae. Anana kemenitie dondru busu kuminitie. A kemenitie gronta pu pipri ankara busu kuminitie. Fukribia sonu matabi baforo mindi babe kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia. Dede ukumbalua matadei anontonu anonflang. Dajona nae ajami dajo goro yenwa. Dajona nae ajami dajo goro yenwa. Dajona nae tade natina fefi bada wankara kuminintie. We troki Majausu krobi abaji mponu manafu bigitrika. Tade nasi kai kemeniti ado brofodani mitwa. Mayo yote tema mamba krobi jani. Dajona nae ajami dajo goro yenwa. Dajona nae ukopija goro mindi fabe kuminintie. Dajona no zafona bro tando. Tade ofanuva mainu ampe lali. Dajona nae ajami dajona nae tidemi dajo goro yenwa. Dajona nae dajo goro yenwa. Kedwa mpong Ja, goedemiddag beste mensen. U heeft er wat langer op moeten wachten dan normaal. Maar we zijn er. We zijn hier met mensen van het Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunyak Akata voor een verse aflevering van Majausu. Het is vandaag 27 februari en het thema van vandaag is Lobby no de Gwinti de, maar Gwinti no Abitang. En daar gaat u straks alles over horen. En mijn naam is Hans Paters, ik ben Fiscari van het Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunyak Akata. Bent u er klaar voor? We gaan vlotjes van start. Tabassi Ramon Maknak, bent u er klaar voor? Ik denk het wel. Maar in ieder geval... Oké. Ja, toch wel. Oh, blaho. Yesuma tamata Jesu. Kwaye kereketema. Hambo lubo kantankara dami afo.
Mi tibo before mi luangu. Otidai va. So, ngane vuna na kedwa man kedwa posasi yanken ponu jima na navozu na hena jankwa. Dai troki dai no kokebente fa. Do pekini intraji nana, o pekini intraji den shweli gado, o pekini intraji hinwa bro mama bro anga bro tata bro tando. O pekini intraji hin di tata koko tiba iba tu fo shanshan kwa di hankami tankaji madai. We pekini intraji hinwa kwa ja broki amenku na manyani kontong. Hinwa bontolo janu pekini intraji tu. Nanga groma mamerse lali. Ojitani na bobo ojitani na yenwa fuda maesa na mafudio miti hankra same futrochi maja usukro babla gemponuma sala nungete sala no tjeu. Zo, daar is bijna alles mee gezegd, maar gelukkig niet alles. Gelukkig maar wel niet, anders veel. moeten we stappen. Juist. Yes. Ja, Tabassi, ik moet eerst even zeggen, u ziet er altijd goed uit, maar vandaag ziet u er extra goed uit. Want gaat het om een kapsel? Ja, het gaat om een kapsel. Het natuurlijk om Eldorado aan de Van Oogerijstaat. Ja. Jongens, de tweede jongens, laat niemand zomaar aan je haar gaan. Deze twee heren zijn geestelijk begaafd om aan je hoofd te komen. Je krijgt meer cellen in plaats dat je cellen afneemt. Ja. Je krijgt meer, van alles meer. Ze knippen ook niet met een schaar, maar met hun vingers. Hè? Ze doen zo. Juist. Het is dit en you have that. Juist. En dit kan je niet zomaar vinden. Het is niet alien-achtig hoor. Nee. Maar het is op de milli-duizendste meter. Precies. Ja. Oké, thank you. Jawel. Ik heb laatst trouwens ook om een before- en after foto gemaakt. Want het is echt een verandering. Je transformeert. Jawel, dat doen wij Eldorado. Zo is het. Zo. Oké. Dan wil ik vragen of de jongste mevrouw Stoeger die we kennen, of die aanwezig is. Ja. Jawel, achter mijn grote scherm zie ik haar ook. Het is geen meneer Ricky Stugert hoor, het is mevrouw Stugert. Stugger, ja, zomaar. Ze is stug en ze is stugger. En de andere is Stuttgart. Ja. Met bijblijven Duitsers. Oké. Het woord is een manschaft. Yes. Dank u wel, meneer Hans. Aan de hand van het thema van vandaag, Lobby no de, Gwenti de, maar Gwenti no Abitang, heb ik een stuk geschreven. Mensen zitten in het begin van een relatie vol van verliefdheid. Na verloop van tijd kunnen ze echter specifiek gedrag gaan vertonen. Dit gedrag laat zien dat ze niet langer samen zijn uit liefde, maar eerder uit gewoonte. Als je veel tijd met een partner doorbrengt, betekent dit dat je te maken krijgt met ontelbare uitdagingen. Deze worden in sommige gevallen niet altijd op de beste manier opgelost. Dit kan plaatsmaken voor eentonigheid en ervoor zorgen dat we ons beginnen af te vragen of we liefde of gewoonte voelen. In iedere relatie ontwikkel je gewoontes. Die komen meestal niet uit de lucht vallen, maar sluiten aan bij wat men oppikt over hoe men mannen en vrouwen zich horen te gedragen. Verwachtingen spelen een grote rol. Men vormt altijd verwachtingen over een ander. Als de ander hier telkens aan voldoet, krijgt men het idee dat men aardig goed weet hoe hij of zij in elkaar steekt. Dat geeft rust. Het vormt de basis voor wederzijds vertrouwen. Je weet wat je aan elkaar hebt. Er zijn gewoontes die de wisselwerking tussen partners ernstig blokkeren. Als ze lang duren, veroorzaken ze ernstige schade aan de relatie. Let wel, gewoontes zijn niet blijvend. Ja. Zo. Ja. Zo, ik hoor me dubbel. Ik zal de headphone volume wat lager zetten. Oké, yes. Even daarop in te haken. Volgens mij heeft ze een kort loeko gedaan op mijn vanuit de windbril dat ik hierna zal kijken, ja. Ik haal altijd 7 punten aan en dan ga ik ze onderbouwen. Maar onderbouw den punt samen met jou. Zo. Maar eerst op de prijsvraag kom. Prijsvraag toch? Ja. Die ene is een spreuk, een odo. Jawel. Die andere is een... De ene is Crioroleri. Crioroleri. En de andere is een christelijke les. Het komt uit het christelijke, maar
Maar eigenlijk naar onder toe, weet je, geen travasie. Maar we gaan de christelijke kant ervan aanhalen. En dat moet je invullen wat het is. Het is puur in het Nederlands. Ja. Dus 3-3. We ken zo hebis die je utik pen. Ubel pater op, ubel dominee op, ubel ibrisma op, ubel bigisma toe op. Want dan de uwan kan saben toe. Elke kerkganger kan even de boona oso de im sabator disi. Maar ook de organisaties. Er zijn organisaties die dit moeten. Zeker gaan ze me begrijpen en weten waar ik naartoe ga. En dus het wordt een heel strak. Het blijft nog steeds een pakket van 100 van 900. 450 ongeveer. Aha. Maar er gaat een lied zijn waarbij men aanvullend moet zijn. Je kan het lied als eerste. Met me betekenen, ja toch? Ja. Het lied wordt nog niet afgedraaid. Nee. We zingen, het lied is zingen voor kase kom meken kona meken maar zingen na winti pre fout. Maar nou een inji zingen. We hebben een soort inji en zijn de juiste woorden van zingen. Ja? We kunnen de eerste pakken. Ik ga alvast de eerste woorden zingen. En met die de eerste begintoon dat je veel dadelijk al lied helemaal in je zingen, je afzingen Jimmy. Sidon, mi Matthew Sidon. One button no day for punches. One button no day for punches. Dat invul de juiste woorden nu aan val. De melodie. Ja, met een melodie heb ik al aangegeven. Ja, maar de mensen maar over zeggen, als ik dit niet doe, dan doe je een juiste melodie nou. Doe je een juiste melodie en de juiste voorstelwoorden. Maar als ik me niet doe dit, dan de ons op over sametaki. Nee toch? Nee. Dus dat nou een ding. En die tweede van die prijsvraag vandaag is Creole Lering. Ik haal aan en ik moet door invullen. Dus dat is een vaststelling. Ja. In Nederlands heb ik eens vaststellingen toch? Uitdrukkingen toch? Ja? Uitdrukkingen, Ja. vaststellen. Ja, oké. Sana abigin fu long. Sana abigin fu long. Dat jong Jimmy als spreekwoord welke kant vindt. In Jimmy juist ja, de juiste woorden vindt. Sana abigin fu long. Want takje vind de. Sana abigin fu long. Dan Jimmy. Zo. En het derde wang mag jij voorlezen. Het derde wang, een christelijke wang, mag je voorlezen. En terwijl ik even wat hierbij stel. Ja, en dan... Die vraag toch? Ja, Bassie... Nee, die vraag toch? Voor die christelijke Ja. leer. Ja. Het stukje vraag. Kunt u ook even groeten, Bassie Nicole? Want we hebben u al gehoord, maar u heeft nog niet... Groeten en dan die derde juist. geven. Dan hebben de mensen tijd om in te komen. Ja. Oké. Juist, de vraag. Goedemiddag alle luisteraars. Ik ben Bassie Nicole en ik ben deze week ook weer in de uitzending aanwezig. En zoals Tabassi Ramo net aankondigde, zal ik de derde prijsvraag voor u voorlezen. En die luidt als volgt. Het is uit de christelijke leer. Het bestaat uit 2 vragen. De eerste vraag is, wat is een hermafrodiet? En de tweede vraag is, wie was de eerste hermafrodiet? En zoals we al aangaven, het komt uit de christelijke leer, dus u moet eventjes in die richting nadenken of in die richting gaan vragen. Vandaar dat Tabassi zei, vraag de paters, vraag de dominees, maar ook de mensen van de christelijke instellingen. Ja, dat was het, meneer Paters. Dat is duidelijk. Ja. Ik wil wel de mensen vragen om nog niet... Nu, pardon, de microfoon is even uit. Ik wil de mensen vragen om niet nu te bellen. Dat gaan we pas na 1 uur of 2 doen. En het nummer waarop je kunt bellen straks, dat is 490.000, dus 49 en 40. En als u wil appen, dan kan dat ook voor de antwoorden. En dat is 83x9 109. Kunt u alvast Tabassi Ramos nummer doorgeven, omdat het altijd wordt gevraagd. Dat klopt, het wordt altijd gevraagd. Dus we geven het meteen door, het nummer van Tabassi Ramos Magnac. Ja. Ja, die vraag, 2 delen. Wat is een hermafrodiet en
Wie was de eerste hermafrodiet? Juist. Ja. Het nummer van Tabassi Ramon Magnak, en let u op, het is alleen voor geestelijke hulp, niet voor vragen over Agroen Kang bijvoorbeeld, of over het instituut. Het nummer is 8595166. Dus 85 95 166. Ja. En alsjeblieft nu niet bellen. Nee. Uiteraard. Klopt. Juist. Ja. En geen... We vragen het bijna elke week, maar het gebeurt ook elke week, hè? Dat u toch veel gebeld wordt tijdens de uitzending. Yes. Dus die... De prijsvragen zijn gedeponeerd. Ja, Krioro Leri, Ja. Sana Bijin voor long, Wansabi. Dat in Jima heer spreuk, a heer taki. Jawel. En er staan zo bij actina. Assini. Ja? Assini. Asingi sang opoti si domi mati mi si dom Juist. Wansabi. Fa heer singi en soort winti aba singi, soort type winti. Ja. Den toestaan dat in. En daarvoor heb je 950 aan. Dus alle 3 vragen moet men goed hebben en heeft men een geweldig pakket van 950 Ja, SRW. oké. Mooi. En Shufau Moksing. En we moeten de mensen nog bedanken. Te asanego boe taking, maar te eigo boe taking. We hebben een paar keer geklaagd over de reclames. Voornamelijk over onze hindoebroeders van de hun priesters, waarbij ze zeggen dat ze Obja en Winti verwijderen. Juist. En we zien dat ze weggebleven zijn uit die reclames. Ja. Wij bedanken ze voor wederzijdse respect. Ja. Ja toch? Dat wil zeggen, men luistert naar ons. Ja. Volgens mij in één van ze komt het nog voor, maar en ze hebben in plaats daarvan gezet Bakru terecht, Bakru e puru. Juist. Bakru e puru, maar kan de, dat met dat door het gebrek kan de analyse, met de ben sabitaki, objananga, Bakru na anawang, Ja. Winti anawang. Winti is voor ons heilig, is het onzichtbare. Ja. Obja betekent medicijn, of de geest die het medicijn maakt. Juist. De engel die daarvoor, dat is Obja. Maar het betekent geen zins gewelddaad of zwaartekracht. Dus we zijn erkentelijk voor hun wederzijdse respect naar elkaar toe. Juist. Ja toch? Ja. En tijdens mijn doen takken, wanneer ze het hebben gedaan in takken, dat want taki, met takken ja, ik heb het ook op mijn FB-page, elke dinsdag 3 uur heb ik het herhaald en je hebt gezien, het heeft gewerkt. Ja. En wij geven ook transmadiële spekim die baka. Nasoade. De heren, dan matiter mati, dan matiter mati baka. Nasoade. We vinden het gewoon een prima zaak. En zo. Dan Osago. Usago basi. Dan wonyangwe ini, afjorso ini. Gwenti. Wat is het thema? Thema is, meneer Paters, lobby no Lobby de, de. Gwenti de, Magwenti no abitang. Zo. Nou haal je nummer 1 aan. Gwenti die is je nou misleidend sani. Hij koor je soms. En if je abentunsi, dan akan boom, if je een speciaal gwenti kan het soms, laat me zeggen 45% akan de positief, maar voor de rest akan de negatief op werk uit. Omdat gwenti no etang. Gwenti lobby na kori lobby. En gwenti lobby tja dede. Gwenti lobby dat dit tak de kar takru lobby. Gwenti talek lobby mana takru lobby. Gwenti kan chari dede in lobby. Dus asma en zo lees je orika na onsan asma do asma meki anomalie ben, maar nou een soort verslaving aan. Ja. Ik kan gwenti zelf aan drugs, is verslaving. Ja. Ik kan gwenti aan smoken, drinken en soort sandati. Daarom je telefoon zelf, dat we proberen na akataporen je want sma gwenti. En stiekem me saboteer de telefoon soms. Mogen jullie weten. Omdat je nog je pisma asma poten vertrouwen asma san. En we doen atose roken, die operatiekamer, je wordt lontig telefoon is aan het deur. Nee. Ik zet je op je plaats gelijk. Hoe dan asma laten tenkong, asma paye money, anu paye money. Maar het moment dat je zegt van ik ben hier ten dienste voor jou, ik ben jouw dienaar, dan tel die gwenti van die telefoon niet. Tel die identiteit van je vriendin daar niet, of je vriend daar niet, of zij bij lobby pre of je voetbal of zo. Hoe den nou roko bezig. Maar gwenti na van pisting.
Gwentina van pisten. Daarom den taki zeker suma brofo na dankayere. Alla sana grond tapa van pisten maar Gwenti srefi. Maar a lobby etang altijd. Zij de lobby na sansik moto fugado. Van God de Almachtige. Daarvan komt liefde. Gwenti na attackroepisief lobby, zou men zeggen. Dat soms, als je kan de nolop jumoro, maar Gwenti mek anoman brokale la relatie. Dan zeg hartstuk, komt dan bijna door een Gwenti pipzaak voor mij, dat ik ook samen takti de ja, zodat zonder mijn stem afhangen heeft ze het in Nederlands helemaal gezegd over liefde en dat ding. Maar het heeft niet alleen te maken met liefde, maar we bekijken het vanuit mijn leesbril, maar vanuit de Winti-bril. Yeah. Dan we gaan naar het tweede pissie voor Gwenti na lobby. Im shitaki majausu anu laulau san weta kune trochi majausu wisi wara basato kimi kane kementie asika grombobi. We chaleri kongiu filosofie, psychologie tapu op een bepaald niveau. Alle teken sa romantic cursus toch dat je leert tintromoro de woorden wang. Lobby echter na futego. Mis als ma dede toch je talobing. So misap soms ma teno de rouw. Ergens misref e rouw teno ete. Terwijl misap taki malena plak no kon nooit moro. Pafran sandi no kon nooit moro. Usa miti wan tembaka madana mi ogodape. Pedende. En toch te de eerste tente igwe anu dera kia miti. Maar dat een trattori baka. Maar minomit nooit moro ma a lobby sami abiji ding. Dat is tu mi go moro fara. Fusanen dujimi forum mi. A lobby dat nebro ken dat napis fu gado baka. Masra Jehovah, masra Jezus. Nana kedwa man kedwa posasian ke ponujima. Zijn liefde is voor eeuwig. En per lobby de next no one trasan no man broken. Maar lobby op wan vereiste discipline. Dat is onverwijld. Zonder conditie eraan verbonden. Lobby na lobby. En daarom te echte lobby na Diego, te echte lobby de non-presensement, e broko libi, en vooral met Holland, alla se jaso, smai la bonuman, kom dat tak bonuman, ik sta niet voor het woord, maar tem tak bonuman heel negatief, hè? Want dem en tak aan klopt, taki asma kroi atrawantral na puur lobby. Sang wel met kens mij vermoeden soms taki asan no man broko kan de awans ding a lobby no demor en soms te wan mans ma lolop wan vrouw dat hij doet alles wat sani a vrouw kan zeggen voor aan no lobby maar a vrouw e peke ete maar ta vrouw no lop jumoro kan de siksimu wayari a vrouw banga maar no sabete dat na gevaar voor wan vrouw te ano wan jumoro you no sabi te yuri ke no yo change yo bijing dan lobby no demoro da wansan san de na angana yu eten afkande na vrouw na Gwenti. Soms a vrouw door a Gwenti a gewennen aan da vrouw no mank motete dan is mij soms mij denk tak na krooi dat ala sot sanden do mij do de nyai money plat na gewoon Gwenti takru Gwenti maar a Gwenti kom broko. En dat atranga gisons ma. Mens amai foi amane jiso amai verneder you amane lukip check kan de chinkom bij ina libi itike chensang no famang of omgekeerd a vrouw toe kan ik den fout dat in a vrouw ne borgi a vrouw ne so maar a Gwenti san de inoma libasma maar op alla sana van pisting dat maar Gwenti wel e vervaag te wan pisi dat ayu dat doro dan next ne horas mate hina go mek no wa weer wat no wan sani ano wan ano defano do moro. Ja, dat wil niet zeggen dat onder de plak zetten no bestaan. Maar ik geloof er weinig in dat asachismi of asachiswans maar 1, 2, 3 sami sireka. Ondanks mi char anen dat so voort dat misane, maar misap dat mi mekwan shweri, mi kmotondra shweri sanokang. Maar jusa ebekla san mi feng, en soms ma aba Gwenti dati fu eji takruneng, soms ma aba Gwenti if ano tak over you ano populaire de dati. Maar na you bigi eigenlijk. U bent zo groot dat als men moet tak over you, meestal negatief of positief, als men tak over you, omdat als men veren schrijft am dateri, na bigi. Aleke even het tak over een bepaalde sma in haar kondreja soms. Soms nee, veer tak.
Itaki mij no taki. Itak mij of een bepaalde thema. Itak mij no taki. In het programma jouw de religieus bezig, dus we nog halve pals aan, maar deze zou halen attentie kon zo halen chimorofin aan. Dus dat na het tweede stuk lobby de na futego en het is onverwijld zonder conditie. Dat na lobby, even eis. Lobby, dief 3, breni. Liefde maakt blind. Je lobby blindelings. Te gwenti tek abra, soms dat uit congeer zit dat ki gwenti tek abra congeer zit dat ki geen spraak afkomt dat geen zo lobby e breni brendelings ilobasma te gwenti tek abra da asane congeer zit ki na kroi. Want je asan imitas maar is het een bijna op het vlak van niet houden van eten. Soms kan het op het eerste gezegd direct afvlam dappen, maar soms asan moet je bouw op. Dat gwenti e kon, maar dat lobby e kon houden van e ontstaan. En te houden van die pressie, dan dat moeilijk verbroken. Maar al gwenti, je kon gwent asma. Ook toe dat kan sluipen elkaar in die, soms, daarom zeg ik 45%, door agwenti, teleki ikisi srefi, jangas maar dat kan de trouw srefi. Maar, anosma wang, ook sanie gwenti. Familia mi gwent mi auto. Soms ma kan jumpen ibri auto, en rij gwe gewoon. So auto mi wen wang 2-3 dagen. Maar mi auto, nang tap bij wijze van spreken met rijden. Mi gwent mi auto. En daardoor mi loopt mi auto. Adifufo, in zo'n geval, sommige vorm voor you kan voor gwenti, dan ik kan lasi gwenti. Ja, bisma de lasi gwenti. Dat wansane taki italik fouru tenyang ifiji mo fa gronde vergiti. Dat no dati desma dat na gwenti. Dat wan taki van korte duur. Asma profiteer. Of asma ne denk zelf na dat asma ben do mi so wan boom. Make me no handle so. Make me denki fos me do. Dan spreekt men van asma jana gwenti. Adalek busdoksi kan kwaja busdoksi fa wani adeda afeta kan free boom ai opo free gwe. Misi kwaja 100 gewoon doksi ai opo gwe. En dat heb je ook bij bepaalde busmeti. Ai gwe baka. Bijvoorbeeld een papegaai. Papegaai niet zo direct, maar bus anamu bijvoorbeeld een soort standaard die ook kan dus zij wani. Je porina bus ook baka na busi. Maar if me weet one visim na bota short wera. Zou jij eens wat droger willen blijven? Nee, zeker niet. Adede. Dus ja. Maar in sommige gevallen des mij vergeten dat wanneer je lange anujeng, wanneer je bent jouw pretting yang, of wanneer je bent tak G in voordeel, of wanneer je bent pure in nood, dat de adena ember, de asma even pesju, potju, poten, oma botaka poten so dipi. Meneer soort o dipi, en in sang, maar als situatie mee bedoel, dat ontstaat. Ja toch? Want daar kunnen we ook bakadaka dimpeer die niet ready. Net een spreekwoord van oma. Het betekent, omdat adimji aanleiding, adimji aan gelegenheid, neem ik misbruik van. Dat betekent het. Niets anders, mensen. Ik moet elke week van mevrouw Nicole gaan herhalen. Voor die stopleg in de bon, herhalen die toch? Man. Zo. De verveving. Lobby kan tek ting. Maar te an no demoro, dan not de sankang making. Lobby kan tek ting. Voor lobwansma. Soms mijn lobby 1000 nooit heb ik dat kan lobby.
Ane piki en kan nooit akkoord staan tot een binding of in welke vorm dat ook samenwerking in de liefde of in een roken of in wat nooit kan daar consumeren maar asma lobby asma loop faide. Maar nooit asma piki. Soms maar abba mentaliteit dat die. Maar te ade eenmaal not no sei broke lobby na moro tranga obiasande. Omdat na gado dape baka. God is liefde. En zoals dat dit is libisma not no man broken. En dan zo stelde een vraag zo met het christelijke vraag ertussen. Zeiden we kunnen een christelijke vraag je akmoto. Daarom ik poting. En ik zeg alles met arki, christenen arki, niet christenen arki, wintisma niet wintisma, Hindus niet Hindus, alles maar moslim, alles met arki. Maar jou zoek. Terwijl ik heb een ponuma. Zo. Dus te lobby de true. Dus true lobby. Dus maar lob den schreefie. Of mi mag asma. Dus van Hans ja mi lobby. Maar ontras wat lobby er Hans. Nee, of denk dat mi lobby voor. Maar mi sap dat mi lobby. Ja toch? Ik kom niet dichterbij. Alsjeblieft. We kennen onze afstand. Oké. Blijf bij je microfoon en bij je dingen. Mi lobby omdat die Yunam Baka, Minei Baka, dat die tijd mi eerste sani op zijn rug. Onze ruggen staan tegen elkaar. Ja toch? Juist. En we lukken juist refi. En het moet kunnen. En onverwijld. Maar i abtrasani tutaki tusma elibi. De tanta no fenabu, omu no fenabu, dat no fenabu. Des mij bouw op, saaf, des mij ko alles vast de onbroka libi. Maar nog no man broken. Dat je alles het logo poti ane broko. Omdat al lobby de tranga. Obiano de fubroken, ik kan dus zeggen wani anesan en de rokorati na water na se dragen. Nas maunyam you money. Midi saptak mino mag go roka en mino nyai money mino up next week. Mo sorry mooi taki I vergesi en go denk baka. Level 60. A 20 fuang meti no ebroko atranga lek lobby. Testewa meti kon gwentiu. Dat soort met die bijvoorbeeld je dagu, je assi, je kou, je foru. Is dat ook een dagu kan gwenti zodat dat a lobby staat dat je lobby op je dagu. Want mi loopt mi dagu tot de dood toe. Daarom zeg ik altijd, if je skop mi dagu, is skop mi timal. Wo fit dat pe minus op sa en sma sabi de arki. Ami denkbaar mi presi. Me zorg of mi dagu no doe noti. Maar if zomaar uit niks, want je hebt mensen die een beetje vreed van geaardheid zijn, dan want dagu de escoping. Adage klaar je aan nagado, maar je no sabi. En soms je scopa dagu bij, mi jere wan tori, mi bigisma, wan vrouw, adagu be abipchi, adagu ben de vol, dat chira dagu da vrouw ben de fukisi, a vrouw ben de zwanger. Is heb taki a vrouw dat no haling, nang apching. Je doet het niet. Je doet het niet. En gelukkig aan halen, want mijn denk dat aan apchen daar boven met bosje eruit normaal chin. Maar in het hier aan dagu, zomaar. Zelf heb ik geleerd voor mijn bigisma. Aan moment die bijrij, if je nak ooit aan dagu moet je stoppen, uitstappen, ga even kijken. Even man haar en potawan zei, de rijdt door. Ik ga nooit door. En mijn beetje gaat ook nooit meer naar Kwanda. Nu met die niet is want tot domino een keer te passen. Ik vind het niet prettig. Niet eens een slang. Als neki sabi zei de ego pe ego. Gado zit grond tapu zodat een verkeerde te de op aan het neti tapu. Alles aan abem bestemming. Daarom weer libi. Dus alles aan hem respecteren na gado mek ding. En a lobby voor meti. Ego sotranga. Dat die ameti epuri in somen sani. Want dat wil on hond dat gewend aan jou is. A gwenti feng. Tranga mora gwenti voor libisma. En gwenti na el lobby. En da adagu dati e dede gibei. E take you dede. Ala fasi. Zelf et den senwa ogriji adagu e fangen op. Adage dede yune dede. So tranga a lobby voor adagu de. Ja. Daarom, alle mipchi na den daguf me kwetje den kon begeleiding is aan de herdei. En zo. Ze hebben een band dat in een konde tussen trouwens je weet, het jingle valt gelijk aan. Ja.
Alleen is heel zielig, vind ik, dat die 6 konijnen, gisteren, de Laila gisteren, ik vind het moord van de Laila. En we gaan, de keer daar was zo droevig. Er waren oom, tantes, neefjes en baby's dat die konijnen hadden. En ik ben zo net gaan kijken, doe me niet meer komen, dus maar nog een kon. Ik ga weer kijken, misschien hebben ze nu. Ik koop weer 6. Misschien laatste sinds met Biden. Die jongen was zo droevig toen hij naar school ging. Papa, de Laila heeft al die... Maar, ik ga doen van Amerika of Jamaican concert in Dagoda Jimmy. Die honden zijn half hyena, hè? Of ze hebben die hyena bloed. Je ziet ze toch? Ja, ja. Het zijn bijzondere, maar zijn echte wakers. Het vreemde is, die honden zijn poeslief met kinderen. Die kinderen mogen doen wat ze willen, maar alles anders vernietigen ze. Niks mag komen zomaar en zo. Het zijn bijzondere beesten, maar we kijken al uit hoe ze echt in een baan te houden. Want in januari met dat morgen en Jannie keer me aan de benchir want to doxie via niet radé. Dus het moment dat de een beest ze beginnen te rennen, dan instinct aan. Instinct gaat aan toch? Ja. En dan het gaat dan in werking en ze vallen aan. Zo. Dus we gaan 20 van dagu en daarom denk maar aan het gezegde, amoro beter mi vertrouw mi dagu, mi vertrouw wa libisma. Na sansep sana grontapu. Ona kuno koru sref na sansep sana grontapu. Motri vertrouw you dagu in vertrouw wa libisma. Maar met kom haas mi tak baka ino kan vergelijken wa libisma nga wan dagu. Wa libisma ta wa libisma gado sabi seida mek libisma en u kan taki, u kan denken, u kan op eigen keuze. Maar na handel voor jou op bepaal normen en waarden zij je creëren. Die electeo ei go to toch? Zo standaard je kiezen. Als je het beest blijft of je boven het beest stijgt. Ja. En soms stijgen beesten boven mensen met hun gwinty en hun de opper je lobby. Ja, en trouw. Ze zijn heel trouw. En kom ik van 7e punt, altijd met wat 7e punt, ja. Dan voor soort actoren. Daarom utaki lobby no abikaba na gado drape. God is liefde. Daarom we zingen de beste zanger media voor zangeres of sanima we proberen. Zalig mi denk na en mij van een hoe met een goede man brina en zingen zalig Gerald Tijdmeter na blessie kan. En van een mensen hebben van een zingen. Maar ik vind het wel een mooi lied. Maar als ze ben jer zingen, en van een hoe met een goede. Na blessie kan, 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 na blessie kan. Dat want dat gado en blessie en lobby next no man broke is onwrigbaar. Na blessie kan. If ayeye a winti obia sabdati, daarom a obia ano ogri ano takursani. En nogmaals, mi breda desma verstaan. Is het tanta kwa abgwenti fu ansani. If je no abgwenti fu if je tan herhaal wansani, de abgwenti fe ko ontstaan. Dat is maar vangen op. Dat wa otegi atrawang. En dat a resultaat kon. Ja. Mi vindt op den sandati a winti cultuur den smasang religie hangen aan. In plaats van falus ref aan, meku las agwenti fu falus ref aan, maar meku utek a lobby fu lerus ref sani en sta boven u ego, want u ego e keru. Misap mora trouwens sa adate contact sai contacti. Voor de jaren do de tanga no, dan denk ik u doe een wezenlijke bijdrage die niet te ontkennen is door niets en niemand. Tanga zou we pot kon aan leerstelling naar de mens toe. En misschien kunt u aanvullend zijn of kunnen jullie met vragen in de 10 minuten voor het half uur? Ja, zeker. Een half uurtje gaan we echt met de mensen in die vraagprijzen en taki. U had het dus over liefde. U haalt als voorbeeld aan liefde tussen u en meneer Hans. En is niet hetzelfde als liefde tussen...
tussen man en vrouw. Ja. Het blijft liefde, maar ja, maar het blijft Liefde is liefde. liefde. Maar Als hij mijn man niet te lang en te schuin aankijkt, dan heb ik er geen problemen mee. in het Westen vooral geloven ze vooral in verhalen, de ware liefde, the one and only, de persoon die geschapen is voor de ander. Bestaat dit binnen de Winti-wereld? Niet dat je het van tevoren weet. Gaandeweg ga je het opmerken. Malena bij Abi akisip China atrasma, pa Frans kisip China atrasma, maar den tusma committee de Libische 65 jaar te den de. De trouwan die, maar de Libi te den trombradangasa en a gwenti samen de in praten tusma dati. En de man, daar heb ik geleerd hoe een vrouw op een voetstuk te plaatsen. Daarom mijn nakvrouw. Evisje mim naki dam no sabiara if spitam tapu monaki. Mi gantegi. If spitam tapu monaki. Dat nou wansani zijn om doen. Of ja, wansan dem ja. In elk geval, ik heb veel geleerd uit hun liefde naar elkaar en het respect. Je zou Malena niet voor opa Frans beledigen. Hij zou je wie je ook bent op je plaats zetten en als het moet neerslaan. Dat ben de afstelling. En de Amerikanen hebben sterk, hè? Een gentleman spring op you a lady. Je neemt ook umas maar verswang ter Amerikaan zomaar. Amerikanen hebben het sterk. Ja, ze verdedigen hun... Ja, hun vrouwen houden ze... ridderlijk. Ridderlijk zijn, ja. En dat die ons maar abi. En ten stranas maar abi voeren. Maar ja, de man, dan ik weer baat de man, nu na kwam vrouw, een vrouw emofona e wapen. Gue skoifik moto libe me kataki. En amoro biji fetis am fet oitanga, mi vrouw sam trono na modia mo adopta kisa ai kosmi dat mo taken werken, mo taken tide na asani. Mensen met beju primisi mi kan taka adoptaki. Ja, u mag. Adjot mi mag? Ja, was ie. Akata mi kan taken. Jawel. Drico excuus. Drico is wel eens excuus. Alla den bijisma excuus. Amor biji do taxa kosmitanga nuna. Dagba. Een churi. Een churi. Maar meestal ben ik fout. En dan meestal altijd me... Ik druk altijd door of staan. Ik neem jumpo die kleine forse mannetje daar. Met jumpo die den boy kan de... Maar niet dat ik in een opvoeding dat per mij kon. Juist ben ik strak. Maar chimpjes zijn if de longe dem of de ontrasan of de one was. Ja, ik verwens ze hier en daar. Dat kan. Maar trasani no de. Maar dat mensen voor het staat niet op je hoofd geschreven. Dat in moslimbangas maar te tego. Jonso mijn boor de no nanga wantra vrouw toch? Dus je merkt het gewoon. Maar ik vind één ding, umasma op een moeilijk factor. En dat is ook dat geestgebonden, hè. En van umasma taki, amasma tak anowani, umasma iboro hemel en aarde. Kan ik was strafu serefi of sang. In haar rust, hel e brokoji. En van umasma taki, if you take umasma tak you know wani. Maar van umasma tak enowan moro, je kan dus say wani, anego moro. Dat is een vrouw. Van vrouw tak ano one more, ik kan dus say wani, ano wani. Ik kan gaan timbo numa ano one more. Tindu man pater, ik kan kat alles soort pandit, alles aan vrouw no one more, klaar. Ja. Maar de amantak ano wani, meestal kan het nog goed komen. Ja. Maar omdat een vrouw veel meer tijd neemt voordat zij zegt, ik wil niet meer. Ja. Maar dan ben je daarvan niet bewust. Ja. Ik denk dat je idee hebt, je me kiesani. Silence. Ja, silence. En mijn jaren zijn dat voor jaren. Vrouwen, heet buiten je hand. Zo is het. De keuken. Opa wat ik na matatiku omgo vakukuru, maar de alternatief sa vrouwen gaan gender ook mee, maar dan moet je ook je autoband op straat kunnen verwisselen. Maar dat zijn we weer niet zo gentle als man gaan jullie zeggen, hè? Nee, waar nodig is dat we voor wij nu, wij je wel.
Ik had nog een andere vraag. Dit was meer Winti gerelateerd. Ja. Men hoort, ik denk dat de luisteraars dit ook willen weten. Men hoort vaak van het is die ene jeje die houdt van die andere jeje. Daarom zijn ze samen. Hoe legt u dat uit? Als twee mensen bij elkaar komen, het zijn voor kort of lange tijd. Het zijn twee. Den twee, den toe akra emit na versie. Oké. Dat den Jojo emiti. Dat is mijn sani. Dat wil zeggen, fouten kan sa, dan geestelijke binding kan broko. Dan dek moet uit elkaar. Want sa yuneshi, de je is en zo je is maar soms maar meerdere je ding koppel aan elkaar. Waardoor uit Libikai angama toch eitang. Anga toch eikong. Die praat toch die kombaka. Maar wat je ook doet aan een vleeselijke emitie. Je is soort je schising bij in die drink tak je met asma. Maar je sabi maar te met is asma ba. Nee je staat. Disi met tegen gevaarlijk of disi. Dus het is des geestes gebonden. Daarom soms mij kan je mis van de kroto de hart. Ze weten ook te overleven samen. Ja. Mensen die nog goed doen, ze kan doen weten, mensen die 100 chines sap doen. Mensen die een bepaalde smaten no mensen die stijl dat die, me kan elkaar zo'n neemt dat die, maar de redding van een beetje maar bij redding. Dus het is na je emit na versie en te abroko e kontu na je e broko sani. Maar bij de vrouw is dat ietsje agressiever en staan vastiger aan een vrouw eet ik moroting. En je koel af naar vrouw, hè? Een vlam. Ik koel af naar vrouw. Daarom, dan op een bepaald moment heeft zijn vrouw, een vrouw is gro of aan een vrouw zo wordt heel boos of wat dan ook. Enzovoort. Dat nu want vrouwen op altijd let hier, hè? Want ja, vrouw zei, doe aan toe maar, papa. Je schrijft er geen brief over naar huis. Maar we zijn mensen, twee soort geslachten, we zijn beide mensen kunnen fouten maken. En in leren, verdrag, voor atrouwang en we in haar creëren dat we kouswaar voor ze alleen zo libi ekong. Met dat opa oma libi 65 jaar lang ongeveer. Maar dat betekent mi bereken dat ai alasan na kuke ei. Des man yang ontbering maar de yang de sarkanga den seref toe. Af en toe was het bonje behoorlijk. Vooral te oma takti dati de Frans no een seina bego. Lena kaba mi mus guade man op pas voor yesterday. Frans die no een seinego. Maar soms was het ook waarschuwend. De ene je had al gezien dat je niet op straat moet. Pa Frans met Bassi met papa leer mi wansani. Maar je want tori als dat gebeurd is. Want lees de bepot voor vroeger sprak over sport. Uitstapjes toch? Dego sport. Dan is het ook door gwe en door gwe echt. Dat komt guawaka. En dat vrouw nee go, vrouw no mag go. Maar meneer Sabi van nu sambem samaran oma ben dwarsboma hergwe dat in sabi go nat opa cross of so ansan opa be jo so ansan tori nat en cross anga asani en abu opa no bengo want meneer Sabi na wan complot beset dat pedjeng dat if bengo de volonting of this of that want opa was een toffe ik kan zeggen een van de tofste opjama van Suriname. Een van de tofste van Suriname, ik mag het zeggen. Met discipline, met normen en waarden. Als hij zei dat het wit was wat het wit, als Efraka Blaka, daarom niet op als aan het tide met taxeref pem de na kaperdaki. En op boemfje abra afga alles soort doema, alles soort smijtrooi wat reine tap, alles maar je tik dress up, je tik dress en zo. In abua lane, af en toe kan je wansanego, in agwent na taon takru gwenti. Maar also peek moet alleen dat in hem trouwen nooit. En dat hadden mensen zoals Pa Kastelen, Pa Frans, Oom Nelis, wie meer? Die tijd. Ja? Oh, de tijd komt in. Ja. Oh nee, met zoveel minuut. Over een minuut. Ik gewoon een tekentje. Oh, ik dacht dat je aan me gewend was. Wees je mijn vinger. Weet je? Dus na de tijd gaan we weer verder. Dan gaan we verder, maar dan mogen de mensen dan gelijk inkomen. Ik had nog wel een mooie vraag. Nou, dan kan je met vraag komen. Misschien maar voor de tijd. Nou, we moeten wel uitkomen vandaag hoor. Dus na je vraag dan gaan we gelijk. Wint die huwelijk. Dit brengt een relatie tot een hoger niveau.
Is het zo? Is net als alle andere huwelijk, Oké. maar het is geestelijk Er ingezegend. is geen tijd voor het antwoord, er moet na de tune komen. Oké. Want we gaan er nu gauw naartoe. Het is 2 uur. Station 96. Ja, en daar zijn we weer. En we hadden voor de onderbreking hadden we een vraag van Bassie Nicole. Kunt u de vraag nog eens stellen, Bassie Nicole? Ja, volgens mij was het al aan het Ja. antwoord. Het ging over Ja. een winterhuwelijk, of het de relatie tot een hoger niveau brengt. Maar Tabassi zei al, het is niet anders dan... Elke huwelijk Ja. is geestelijk gebonden en het brengt elk huwelijk op hetzelfde niveau. Alleen moet je alleen geloven en namens. Het is een verbintenis dat God erkent dan geestelijk tussen man en vrouw. Dus geen enkel huwelijk verschil van een ander. En we tak no winterhuwelijk, maar eigenlijk sinds ting binnenland en zo, dat is maar beter ook ba. Want zo je beter alles aan bij officieel er worden rituelen gedaan. Het is een huwelijk, het is een binding. Ja. Het is een leven tussen man en vrouw geestelijk. Maar net zoals u zei, Malena en Dafrans, die waren gewoon niet getrouwd. Dus het hoeft niet per se. Nee, maar dit is op Sadendo. Ja, oké. Je dat kan het zien, dat waren geen gewone mensen. Uiteraard. Het waren geen gewone mensen. Nee, dat mag ik wel zeggen. En ik leef van dag tot dag. Misap tak den denangami en de libanga, ja. Maar dat de libangami, want in op die manier. met viert aanwezigheid, aan begeleiding. Ja. Soms als ik van hier ga mensen unosabi, ben ik zo moe kan de favor day dat me viert aki me befa passi. Dat me memeren deze gewoon ik kon me op tak pa Frans Malida september jaro. Me be konti kwa woyo me be reyo udangami. Na plasre ala siribigwe ala sangwe. Tulis bijna me moet of passi. Ibo yere hey was er na Madjausu. En dan met 40 des Madina auto. En ik kom thuis aan. Bijna me want hij van mij door, maar energie zei ik kon me. En met 40 sfeer samen ben ik toen ten bereiding. Want hij heeft ook gereden en vaak heb je instructie toe dat moet je niet doen, dat moet je doen wanneer je rijdt. En heb geleid je vieren. Zo. Ja, er zijn nog wel eens mensen die lang alleen zijn, die de liefde maar niet tegenkomen. En die zijn dan heel erg gewend aan hun eigen gewoonten. En is dat ook de reden dat ze bijvoorbeeld die geliefde niet tegenkomen? Dat ze te gewend zijn aan hun eigen patronen en hun... Je hebt heel eigenaardige mensen soms. Ja. Ze houden alleen van wat zij denken dat goed voor hen is. Ja. Terwijl alles wat je gaat doen, vooral in lobby, in dwangen trouwen. In lobby gaat naar maakt een stap over. Het is een verbintenis of je overgave aan. En zolang in de open dat bestaat er geen mogelijkheid voor om liefde over te brengen of aan liefde gebonden te zijn of loop trouwen. No. Maar sommigen zijn, je hebt heel rare mensen hoor. Die zijn meer dan gespleten persoonlijkheden. Van in 10 zelf gespleten. No is mij voor toen zo'n gedrag. Tjisa bakij voor toen nog heel traag gedrag. En dat zijn het aan een lobby. Maar die mensen hebben vaak niet direct schijn.
Die mensen leven in hun eigen wereld en we hebben soms een geestelijke barrière. Ja. Psychisch, ja. Want Ja, ze hebben zichzelf, maar ook een geestelijke barrière. Dat is een geestelijke hindernis. Maar als je jezelf lief, als je alleen jezelf lief hebt, Daar heb je niets lief. dan heb je niks lief. Nee. Want liefde is Eigenliefde. Je moet het spreken, je moet het geven. delen. Yes, delen. Dat is, en dat heeft God gedaan. Ze Is zelf geven en gedeeld. geven. Maar ook al hoort God in jou, want hij is aan het. En die mensen zijn daar heel raar. Dan Ze noemen ze zien dan, achter elke narcisten. boom een vijand. Narcisten? Ja? Mensen noemen ze dan narcist ook. Dat ze helemaal op zichzelf gericht zijn. Ja, narcisten. Ja. Het is nu ook een soort trend, of ja, het is een trend. Heel veel vrouwen in Nederland, bijvoorbeeld, dat is het referentiekader wat ik heb, zijn single. Ja. Of heel lang single, vinden moeilijk iemand, zijn even kort samen. Het is ook het is gewoon een Soms patroon. is het, als man een luku inschrijft, geestelijk, want als man een bribi net noti, Juist. maar ook toe als man mentaliteit, kan ik je dit zo. Ja. En of soms, als man awalibi, hij vergelijkt alle tras man naar als een man. En ook bij de mannen is het ook zo. Dus aan de vrouwen. Nee, man. En terwijl je moet openstaan en het leven gaat door. En zomaar je pina, if je chindik bijna liba, je pina abching. Ja. Want abching, om het kind te vormen heb je meestal 2 nodig. Ja toch? Ja. Voor mij kan je je 2 nodig. Je kan niet zeggen, er is maar één beest dat ik ken op de wereld die zonder een paar wel vol kan raken. Ja. En dat echt vol hoor. Ja, ik had die vraag gesteld, maar dan ben ik poer en giden toe. Maar een beest de, hij dwing. Als bioloog moet ik het kennen. Ja, biologen. Dat was je zo mij loog. Ik heb het meestal over die logen. Biologie. En meestal, te conservara dan zijn het die liegen. Oké. Google even. Ga Google even of nee, valk. San demor, sabi demoro sabi. Zo is het. En daarom zegt men leri, sabi ben de before leri man aan leri komt is sabi. De wetenschap was er al, maar alleen door te leren kan je de wetenschap impact krijgen. Ja. Zo. En bij 10 over zo. Dat was een interessante vraag, had ik gehoord. Jawel, Ja, er was een vraag. Er zijn meerdere vragen. Sowieso van onze goede vriend uit Alabama. Ga ik even voorlezen of u daarop in... Oh, mijn vriend Biden. Nee, die andere goede vriend van u. Die meneer Gerald. President Gerald van Alabama. Yes. Obla. Speak, sir. Yes, obla. Maar hoe kan Amerikaan dan komen te spreken? Nee, hij schrijft in de studio from your apprentice Gerald from Alabama. Today, hij sprak met iemand in Suriname. Met uw toestemming, als het past in dit programma, dus hij bouwt het goed op, wil ik beleefd aan u en de luisteraars vragen als ze bloed kunnen doneren, omdat er een schaarste begint te ontstaan. Er is dringend O-negatief nodig. Mogen de Almachtige u en uw werken blijven zegenen. Dus de vraag is helder, Tabassi, maar kan bloed doneren binnen de Winti-religie? Hoe kijkt u naar bloed doneren? Kijk, het is niet het programma om dit te lanceren. Ik zou het bijvoorbeeld in... Terwijl ik over bloed doe, omdat die Winti eigenlijk niet samengaat met bloed. Maar wij staan wel voor medische ingrepen. Ja toch? En het is een medische ingreep, dan wanneer die door kan dan ons mafie of je een broeder van doen, maar normaal Winti accepteert broeder voor een trasma. Dan tussen neem ook zijn broeder naar Libië, maar naar verschillende soorten Libië. Na as meer olie voor een machine van auto. Maar as meer olie samen pot Jimmy Porsche, minimum potentie Toyota. Of zij pot Jimmy Toyota, minimum pot Jimmy Porsche. Kweti. Dat allemaal ket kan. A J-box olie samen pot bijvoorbeeld die Tundra. Kan ik niet voor een andere. Het moet zo zijn, anders hij pori. En zo de je zet toe. Gees Libi in om energie voor asiel kan leven kan staan. Energie, dus warmte. Want je bestaat uit hitte, hè? Warmte. Dat broeder moet zo zuiver en de gepast. En daarom heeft de medische wereld ontdekt dat je bloedgroepen hebt. Juist, daar wilde ik naartoe gaan. Want ja, toch, bloedgroepen. Ja. En je kan ook zijn zo à la dol. Je zou zo, maar kijk, je eigen bloed. We beginnen bij je eigen bloed. Neem een cup van je eigen bloed en drink het. Look, je raakt direct in shock. Het is te veel van hetzelfde.
soort van jou dat je eigen soort moet gaan verwerken. Dus je systeem moet gaan verwerken. En je afdring wat herken voor afkeurbroeder, voor je verdringing. Je raakt direct in shock. Vraag maar aan de medische wereld waarom. Maar in de geestelijke wereld kunnen wij dat verklaren. Want dat je kan jumpen over je schaduw, maar je kan draaien je onderste boven, binnenste buiten elkaar door. Het is een moeilijke materie om zo via Aladol even snel over te gaan. Maar als ik het goed onderbouwd, dan begrijp me. Ja. Maar je bloed kan niet zomaar op mij worden toegepast. Ik bijvoorbeeld heb een bloedgroep die minotaki anokang, maar onmoeilijk van sikikisme. Onmoeilijk van sikikisme. Ja, grondtapu. Het is bewezen. Het is bewezen. Trouwens, in alle vaskong. Ane pak papa, apoi, ane roko. Sane minotaki. Maar je hebt een paar soort van die mensen ook in Afrika. Bij de testdens, maar dat heb zo, een aantal vrouwen. Je kan pot soort sani sikisemi go abrodu ne asikine pak tapeng. Dat nou tak me nog kan siki voor drasani, maar enige siki sam siki tano was geestelijk. Nu ben ik gewoon ching afgeleidje. Maar men dat tak me ook drink vergeef zomaar of zo. En daarom kan ik bepaalde dingen uit den geest doen. En men zag mij soms, laat me dit gelijk uitleggen. Verleden misschien, op een demonstratie over Asopi. Dan was mijn pot wel opmerking kant als je doen Asopi. En kijk wie dat zegt. Aman zei privalig tak in het tabassi. U heeft het totaal misgeslagen. En u weet niet waarmee u... Dus soms mij lukken maar de neesje den breni. De arki maar den dofu. De smeri maar minusapsa de smeri. Opa bawa mooi nen sang tulisje rara was aan dat je kisan enfing. Sa de smeri. Maar mino herhalen uit in een uitzending. Ik ben een geestelijke nog steeds. Maar is dat een andere cultuurgroep. Dan bent u een geestige. Ja, ik ben geestig. Maar als Sopi Sandrini was maar als een maatstaf om te bewijzen dat we hebben het niveau bereikt dat in een keer als man een vergif. Daarom. Maar kijk op FB, gisteren kon je nog zien dat in een van de Engelssprekende eilanden, Jamaica, no? Was maar dringend batrarum Samsung. Zo. Direct atos op van mijn brahaling. Je leek verlaat. Ja, hij was helemaal weg. Ja, direct. Maar mis dringend batra sopi nek no san mi abaye je ving. Mi broedu in ofene mis dat kan zo kan even morin mi in misking. Alsof hij niks heeft gedronken. Ja, tras mijn jam batra gewoon. Inex in even in esking. Unuga de man zei san jarkepang. Ja. Da mishi nanga mi ai pe asma san kis jarkepan gewoon een yang batra odeur. Batra nanga odeur nanga grasi grau nyame leki yang krau. Mi rekena unu wamben kan do bepaalde sani. Na mi grote se Japanees op en missie sanen kan doen. Mino go doen daarna. Want het is me den patroon aan mi model aan den patroon. Dus ik ga ze niet nadoen. Sin doen laat doen. Zwaai nemen. Dus. Maar ze hebben het ook getest om te kijken. Dus de dokters gaan scannen en zo, ze hebben niks teruggevonden. Maar desma zei tantak nensan dat hij one day wamika pokudoro. Wamita pokudoro, dat was je sana true. En sana. If je nou zegt, san no take no go vooroordelas maar zomaar. Want kant als je werkelijk niet drinkt soppie, maar alla wintite ati bron, hij drinkt soppie gewoon. Sramakenji na soppie gebruik. Omdat sramakenji, alla sramakenji, you no sabi maar ik mile routine, alla sramakenji wakanga sebi yorka. Daarom Sramaka ingenieur Frede Yorka voor en daarom na Sramaka sma im de Sramaka voor si kan pre Injibanya. Injibanya, want dat danga de Yorka. Je als aansluitend, ik kan het onderbouwen omdat het zo is. Juist. Des mane hori kan if you no sapwan san notaki en mino doan san so mata pa niveau disi san fout. As sopi me toon you tak me de ete door middel fudati. Mam so mi toon en trafasite toch mi pot wan batra sopi in wan preti wet preti mi pot wan buif mina ini mi let faya jeng a bronte afu beina mi singi wan singi ja faya dede mi tijdens ma buskondre mes ma be inji bende ala volk
Hindustani dengo. Ugo tesen satron. Satron? Watra. Atro watra. Dat ano midringing. Ja. Trouwens, taki. Ugo, des masane brebi. Dan mo kapu wan trafasi. Tentak mo kapu. Lek voor be sanu Hindustani brada rape of de manfu. En voor ne brebi kong. Dan chari egi oru kong. Dan mo sorry sa wat een broodje kost. I egi oru in chakong. Want kan dit met plastic? Ja. Zijn je egi oru kong? Maar dat is na meneer Dago uit voor Notting, want het is niet de boete waard. Juist. Ik ben een voorbeeldige figuur wat Desanis betreft. Maar ik vind het wel een rotzooi, een nonsenserij. In een belte van Hindustanse programma de voor bekritiseren pandit. In een belte van moslim programma de bekritiseren. Te een christelijk programma, maar je bel voor te milau. Ja, na adoro ja nepsa. Juist. U stelt de vraag, wij geven antwoorden, maar wij bepalen het programma. Ja. Wij die allestelling in een contraing. Zo, we gaan naar de prijsvraag. Ja. Maar ik wil wel nog één ding aan toevoegen. Bijvoorbeeld in Guinness Book of Records staat dan een blanke man die in zoveel tijd een heel vliegtuigje heeft opgegeten. En niemand hoor je daarover. Maar als de JJ zeg maar laat zien dat een fles rum gedronken kan worden, dan valt iedereen er overheen. Maar het is niemand anders dan mensen dat meeleggen. Ja, dat bedoel ik. Het is... Omdat zijn bepaald, niet allemaal hoor, nee. de eigen koppel. Omdat anomaan doen, dan brok je zaka. En dat is het. Ja. Maar dat is zijn wel weinig hoor. Er zijn weinig in vergelijking. Want als je ziet, het filmpje was binnen een dag 10.000-15.000 keer gezien. Ja, en net 5. Dan heb je een paar van die... En we gaan je ook door het gaan, dan ga je blokkeren. En dan ilas lancer, ilas sapakara. Terwijl ik kan bellen, of je kan netjes reageren. En dan leggen we je uit hoe, wat, waar en wanneer. Heel netjes. Alhoewel ons uitleg heel scherp en standaard zijn van... Omdat we een week afvoerbigisma principe. Zo. Ja, de mensen kunnen dan gaan bellen. En we gaan een lied laten horen. Ja. We beginnen met het lied eerst. Dat is het Prima. antwoord. Het lied is het antwoord. Oh, nee. Oké, dus de mensen kunnen beginnen. Oké. We gaan herhalen. Ik moet u zeggen, we hebben een aantal vragen op de app, maar het zijn meer vragen dan antwoorden, dus die bewaren we tot het eind. We komen eruit zolang we hier... En dan gaan we eerst even kijken naar de... Dit is belangrijk nu. De antwoorden. Deze mevrouw is het volgens mij. Goedemiddag, dat lied is Sidon Mati. Sidon? Nee, we willen de app voorlopig niet. Okay. Omdat als men moet zingen, joh. Juist, de persoon die dit gaat moet bellen en het zingen. Prima. Dan kunnen we nagaan als het goed is of niet. Juist. Okay. We kennen de woorden toch? En het antwoord op de vraag van Hermafrodite, mag ik die wel voorlezen? Ja. Hermafrodite. Aha. Ja. Oké. Goedemiddag. De eerste was Hermafroditus, een god uit de Griekse mythologie. Was een zoon van de god Hermes, de bode van de goden. Is iemand die het mannelijk en zowel het vrouwelijk geslacht heeft? Awanjewa sanimana dati. Nee. Daarmee kun je taki bende before bende kaba. Dat is gewoon puur mythologie. Deze kan ik wel voorlezen. Bassi Nico, u kunt het mooi voorlezen. Begin voor fadong na teulong na dungo. Nee, dan dat is een andere uitspraak dat zegt tatamafu. Wij zeggen, we hebben gesteld, sana aanvulling tapu is begin fulong. Sana begin fulong. Dat doe actie. Een actie begin voor fadong. Ja, we hebben een beller en als ik het goed heb, belde deze al heel vroeg in de uitzending. Goedemiddag, u bent in Majausu. Ja. Voor de prijsvraag, ja. Begin fulong na is waka. Oké. Don you see don. Si don mi mati you see don. Wan boto no de fucha de bayana bra. Wan padi no de fu para boto na bra. Ye papa yanga sa e do. Imeki muiti mati. Imeki muiti, maar dat na sani. Omdat we zoeken san jersey en atron gwenti. Maar asinge missie. Maar in ta arki zeide a missie.
En dat we zingen sinds begin 19e eeuw te Malena plakanga de wan dat bezingen. Is goed. Ja, maar ano taki i fout zo en dat nasa agwenti zijn smako hori. En doe sap dati dan utaku we behandelen des ano echt en we onderzoeken boom fosi op het enkadoro. Dadelijk yo jere efa boom efa no boom. Maar je meki moeite. Ja. Ja? Dan is onthouden hoor. Ja. Oké. En dan we draaien dadelijk jo, dan we voor hoor papa is zingen. Even het nummer noteren. Ja, noteer het even. Heel moedig van man dus. Ja. Dan gaan we naar de volgende beller. En als man tegen soort winti is zingen toe. Goedemiddag volgende beller. U bent afgehaakt. Probeert u het nogmaals. Dan kijk ik even op de app. En Biging Fulong naar is Waka. En dan gaan we weer naar de... Moet men alle 3 vragen goed hebben? Ja, men moet alle 3 goed hebben. Ja. Oké, dan gaan we naar de telefoon. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou Sue. Het is 950 SRD hoor, dus men moet het gewoon goed hebben. Ja. Alle 3. Ja? Dat was zingen. Oké. Sidong, you sidong. Sidong, you mati sidong. Wan boto no de fucha de bayanabra. Wan pari no de fu para boto nabra. E tapu yangra. I just want to know here dadelijk eten. Ik kan zeggen dat maar is bel me. Kom pitchen. Dank u wel. Ik ben in de uitzending. AIB nog niet. AIB. Ik ben in de uitzending. Ja. Dan geeft iemand hier nog een... wacht, deze moet ik downloaden. Bijna is maar voor Assingen komt bijna maar nee. Ik heb hier een antwoord via de app. Maar ze moeten ook zeggen welke wint die. Ja. Dan gaan we even luisteren naar het fragment. Kijken of het antwoord goed is. Van het lied? Ja, iemand heeft het ingesproken. Dus we gaan even kijken of het goed is, anders haal ik het weg. Ja. Do misido. Wan boto no de fuchaya baya nabra. Wan pari no de fuchara boto nabra. E tapu yagra misido. Do misido. Wan boto no de fuchara baya nabra. Wan pari no de fuchara boto nabra. O tapu yagra misido. Zo, look hoe dadelijk even klop. Door draaien dadelijk. En dan uno zingen, we zingen, abisma sting we jere, dat we zingen. Ja, maar dat is maar net de vara. Maar er zijn nog antwoorden bij. Antwoord, zo is. Ja, de mevrouw zegt, is een Ingilied, de uitdrukking is Iwaka Nabiging Fulong en hermofrediet is tweeslachtig. Dus dat zijn de pogingen om... haal deze mevrouw nummer erbij. Juist. Want vrouw is nog de vara. Koudelijk zeepsa. Maar we zijn tevreden, maar je mag er... Ja, oké, deze onthouden we. Dan zijn er geen bellers meer. Dan gaan we nog even kijken op de app. En de rest zijn allemaal vragen aan u. Oh, welke vraag zo? Nou, eentje gaat over ouderdomsvlekken, bruine vlekken en iets tegen draaierigheid. Moet men gewoon naar... men zei het nog, men moet men niet daarvoor... Nee, precies. Dat zijn nummers waar men kan bellen. En op de website kan men kijken. Ja, of naar Akata of naar die verkooppunten. Ja, www.agroenkang.com. Anders wordt het allemaal te veel voor mij. Ja. Dan een vraag. Hebben de Javanen dezelfde winties met andere namen? Nee, dat nou een trattori. En Minowango eigenlijk dat sma sani. Maar een duidelijk verschil daar. If deze maar gaan look op internet of FB, dan gaan ze zien Pawinti versus Jarikapang. We moeten het even naar boven halen. We gaan het naar boven halen. Dan moet die handelingen daar zien. We hebben toen een haan, en meestal hadden ze een haan nodig. Je weet, om een moeite, normaal binnen een seconde de prit wa haan toch? Dan hit wan kaforu va dotigi ding.
bijna 10 tigri de nama prita kafuru. Maar dat nooit ik den san morosaka, maar een trasande in Lucapis voor den pawinti voor den van den pawinti ewaka. En meestal bij hen, wij hebben de goden in symbool, maar zij hebben de geest van de dieren. Dat is het verschil. Ja. En dat is die assie van de goden. Juist. Okay. Wij hebben onze goden gebruiken men zegt de Heer komt op een pad met vleugels en zo. De christenen zouden zeggen dat. Maar bij de Javanisme, dan een geest voor bijvoorbeeld. Weet je dat een hond zelf te adeda wordt geest? En bijvoorbeeld dan een soort type zijn dat de onttrekking voor boesie. En dat is een ander verhaal weer. Maar minuan go bespreeksma omdat anomie vlak en ik wil mensen niet vervelend gaan raken. Precies. Ik kan sowieso tussen Japanees migro. Ik kan jou expert voor denko in het programma. De etaki. Ik was toen een keertje met Anuaritje. Toen meteen dat echte piano demo. Even het bekend. Ja. Was dit het programma van de woensdag? Ja, van Apache Radio. Ja, Apache Radio. Dus ik weet waarover ik praat. Ja. Ja. Maar u bent een schoenmaker die bij de lees blijft. Ja. Ik hou me aan mijn lees. Ja. Met dwans den contact over ding sani. En dan weet je sankang. En we kan met me vergelijken. Maar zonder wans den smano de. Maar je want je in schuif nummer. Je kan tak dat of dit dan zeggen. Je kan snel een fout maken of als maar veren zegt beledig of denigeren. En dat wil ik niet. Nee. Ik blijf nog vooralsnog respect hebben naar alle andere geloofovertuigingen. Ja. En als ik fout ben in mijn geloofovertuigingen, zeg ik ben dus mina blakawang, amino boom, dat gado wanka oordeel over mij. Ja. Dan we hebben nog meer vragen en volgens mij hebben we ook tijd. Alleen u moet bepalen of het gepast is voor deze uitzending. Een glazenmaker kwam op mijn rechter schouder zitten bij een begrafenis. Een glazenmaker. Mm-hmm. En die glazenmaker is daarna opgevlogen en gaan zitten bij het kleed aan het hoofdeind van het kleed waarop de kist was. Mm-hmm. Het is een groene glazenmaker en de persoon wil weten wat de betekenis daarvan is. Ik neem aan dat het om een droom gaat. Nee, is echt gebeurd. Oké, het is echt. Ja. Okay. Ik zou liever niet dit openbaar beantwoorden. Nee. Dus die persoon die kan hierover wel bellen, hè? Jawel, maar niet nu hoor. Of zo direct. Maar ik zou liever... Prima. Dan hebben we... Niet alles hoeft ook hocus pocus te zijn. Maar dit specifiek geval, ik zou het niet in de uitzending willen... Ja, en dan hebben we nog iets wat helemaal off-topic is. Maar ik lees de vraag gewoon voor en dan kunt u aangeven of we er een keer op ingaan. Ja. Wat kan de heer Maknak vertellen over het slavenschip Leusden? Nou, ik weet dat u daarover kan vertellen, maar... geen tijd, even. Nee, maar we maken dan gewoon een programma ervan. Er is volgens mij al een uitzending geweest in het verleden waar u Ja, maar we kunnen altijd weer het naar boven halen. Maar dan moet je tijd hebben. Zo, gaan we naar het lied? Jawel. Ja. Het lied. Mensen uitluisteren. We gaan het lied laten horen. Daar. Een arki boomsang op pausingi. En als singi unotaken toen naar een pa inji. Een papa inji. En gewoon wat inji wint. Een papa inji. Ja, daar komt hij. Misido. Botono de fuchara laina bra, barino de fukota misina bra, je maleki yaga misido, sido misido, botono de fukota laina bra, barino de fuchara misina bra, je maleki yaga misido. Yagra, te yanga misidon. Maar zal ik het nog eens draaien? Gaat misschien te snel voor de mensen. Ja, daar komt hij weer. Laat ze goed luisteren. Dat awinti. Botono de fuchara laina bra, barino de fukota misina bra, je maleki yaga misido, sido misido. Sido misido, botono de fukota laina bra,
Barino de fuchara misinabra. Je maleki yaga yaga misido. Door de tijd heen, dan is mij voor de archiboom de asingo te qua hier vorm. Maar wij zijn terug gaan zoeken om te doen echte pijntje kon. Je nou zingen zij wanjeng. Of zingen precies like van zingen. En dat is wat soms tussen smasan nog kisleren helemaal naar een echte winter. Of als mij wat kafu kampu tot kampu. Je sreka maar de zingen ne pas, je weer ne pas, dan asreka no of adonboom. Maar in een mansaftak na leren in een leer asan na juiste fasi. Dus mensen zingen, si domi song, tras mij zingen wan boton de potamisi, wan pari no de potabotona, ane klop. Misref ben ik de fout disi. Na door leren mi kon je tak, ane klop boy samen doe ja zo. Dan ga je aanpassen. En zodat je niet voor je ko opotu. Dat zijn ejeri. Omdat je door het, ano libisma mek de zingen disi. Door het precies na te doen, dan open je open dimensies. Je ziet ejeri is normaal no boy jeri. Je open dimensie. Daardoor dan je kon verstaan taki in op te maken on gewoon dat is zo je kon dat je tak in een tongo. Je accent if je no sa broko je in broko in je tongo akan draai tak in je of de winsan kan draai tak in serefi aan puku kantu aan puku tak 14 tongo pa wintin broko tongo jeng. Dan saya on bouru winti awana ta kreoran in mijn brokotongo jeng kumanti in brokotongo tu jeng en de san desma tegenwoordig ano alas masab nesan dat moro. Dus asingen alikfa asingi zo net op het laatst. Maar een melodie is ook anders. Die een ding gegeven. Ja, je hebt ook nog een trammelodie voor sting. Maar door de tijd heen, voor de man kon de instrument zingen en dan san gotik de eigen libi. Da a kultur ye char asan gwen wan tra asan da mek termina ngai miti loko tradi wan san bende wan mino karneng wan de bende for fout meki nanga wan bijiman taki di sabi en na pa loko den tori dan fout meki ta bepaald moment sang de nobem singi bepaalde singi bepaalde moment in nobem singi bepaalde singi anti sapta kasma bende so wansma abe jordi bem singi so hem singi en dat de ben kan merken dat ik wel vertraging ben de. Mino bende ma mia doi fino bende ma free bende. Dus zolang je nog hoort aan de regels de volste wet en van asan ben moest de gaat het fout gaan. Als mo te one thing as mo fit aan de ready helemaal ik van hij zoekt wan trapres go baka. Als men elkaar kan telek afen a juiste sani. Wij zijn niet de enige juiste, maar we proberen het bij te houden. En soms ook kan we zijn naar door de soort van vreemd met je want smaak bij jaren den. Oh, ala presse zingen van wani. Anego zo, je kan zingen van je wani. Want na zo je tanga zo je de, da wani, ada wani voor je, ana wani voor grond tapu. Dan daar ik soms maar eleri. Bigi man san betak trayat aki damik aneleris masani want as my friend aki saya kontegen en dat betekent dat you na of des masang dan je nyamoni want je doan sani uit ego want manum tegi noti en is manum tegi noti de no leer noti want mi kan kies 1000 winter mi no ben kies leri zou het niet overeen komen de wind gaat zich alleen achter die allerische erken voor sting. Daarom kan ik het een en ander. Ja. Daarom probeer ik toch ja man sang teno en met wans mami kalero wans de roitete uit aluango uit aso. Maar al zei leer me atrafas van je takken. Maar je verstand direct waarover je het hebt. Omdat mi ga scoren. En mijn golet ja score wat wint betreft. Zo ver mogelijk als het kon. Misschien kon het verder, maar in ieder geval niet vlak hier. Tabassi, dan is er nog een opmerking van iemand op de app. En voordat ik uw antwoord wil horen, wil ik zelf ook een antwoord geven. Want het is een beetje
geïrriteerde opmerking, vind ik. Meneer Ramon, iedere week stelt u 3 moeilijke vragen. Daarom wint niemand het pakket van 950 SRD. Heel slim. Is het niet beter om 1 of 2 vragen te stellen met een goedkoper cadeau? Maar voordat u gaat antwoorden, wil ik ook even antwoord geven. Want als ik een zoekopdracht doe in mijn telefoon met het woordje prijs, dan zie ik zo 70, 80 nummers van mensen die prijs gewonnen hebben. Dus misschien dat het nu net de laatste 2 keren te moeilijk was. Maar als die persoon ons echt al lang volgt, weet de persoon dat de prijzen elke week bijna eruit gaan. Maar voor het hele programma vandaag vind ik deze opmerking van die meneer het leukste. Is een mevrouw. Laat een applaus voor u. Ja. Mevrouw, volgende week geef ik zo'n makkelijke vraag. En hoe weet als u het niet wint? Ja, we gaan het als u doorkomt, we gaan het noteren en we gaan bellen met die persoon. Ja. We gaan met u bellen volgende week. Wij gaan u bellen. Ja, ik ga makkelijker zoeken. Maar ik vind het toch heel beleefd. Jawel, maar er zit een beetje frustratie in. Het is te moeilijk. Maar niets is moeilijk. Zodat je te makkelijk zoekt, dan ga je niet leren. Je gaat de diepte in. If je leert zwemmen, maar je vrede diep voor wat je leert zwemmen. Ga je niet leren zwemmen, mevrouw. Dat is wat wij doen. En leer je op een niveau ongekend. Het is onuitputtelijk. Daarom lijkt het zo moeilijk. Maar u heeft wel gelijk. Ik stel het op een bepaalde ladder. Hoog niveau. Maar niet dat wij alle wijsheid in pacht ook hebben hoor. Want ik blijf ook leren. Tida mi na kapper dan want trauma sam no denki. Altijd met mita maar pamana leerman en zo. Dan moet hij met amatemi wan sanitaki over politiek. Dan man draait hij met aki. Maar anom denki dat na bija so na banip chimane ane chim bija so na banip ching. Dus in verstaan me. Als je op een kleine bank zit, dan denk je dat je geweldig groot bent. Maar van banje ben bijzonder, boy, zeg je maar niet een mens bent. Hij dat boy draait hij maar met al die tijd. Dan moet hij toch mijn grandpa die dan 106 jaar. Jij nu? Dat want ik aman kies leren toe. Aman kies leren toe. Die ik ben hij draait hij maar mij volg je dadelijk. Ik had het nooit van hem verwacht. Trouwens, man die kies leren, medici, alle de wandati. Peno denka ma waka alta bi temi watori dam nakanga watori no fu awet dia fu bakabusi na mo temi petu trawet dia de en precies aboy po desan kom de shitak niemand zomaar is sumay no denki dus hiermee dan denk ik dat we aan het eind zijn gekomen hè? Ja. Ze hebben wel van een beetje van zo'n snoep maar we hebben onze... Nou krijgen we ook nog een opmerking. Meneer Maknak, waarom moest mijn nummer genoteerd worden? Ik was toch het dichtst bij. Weet u waarom? Omdat wij u toch gaan... ze was heel dichtbij, ja. Was dat maar 1 vraag beantwoord? Nee, alle 3 had ze iets gegeven. Ja, klopt. En die ene van die tweeslachtigheid, geef het door, hoe het precies zit. Dan gaan we deze mevrouw toch... de prijs geven. Ze was heel dichtbij. Alleen waren die woorden een beetje anders. Ik laat het even horen nogmaals. Ja. Deze persoon. Luister goed. Je ziet tapu yagra. Dat heb ik een prijs gesteld, die laatste. Ja, maar ze was dichtbij. Ze was dichtbij, dat bedoel ik. De laatste zijn Ayagra, de meeste mannen sabi. De meeste mensen zingen, oh mama yanga sami sidong. Maar daarom tapu yagra. Daarom me teken. En die andere dingen van der... zij zei ook van... Wat waren de andere antwoorden? Even kijken. Is een ingilied de uitdrukking is hij wakker na begin fulong? Ja, en? Hermafrodiet is tweeslachtig. Ja, dat vind ik dat ze het verdient. Mevrouw, ik krijg het.
Yes. Het pakket. Het pakket. Het nummer is Ja. genoteerd. Het is genoteerd. Je krijgt het. Het is ter waarde van 950. Maar je krijgt het. Ze is toch in de buurt, toch? zeker. Ik denk dipje eerlijk. Ja. Alle Ja. in ieder geval. Ja, u wordt gebeld Door Bassie Mitchell. door Batje Mitchell. Ja. We hebben het vandaag druk als we daar bent, dus we wordt waarschijnlijk morgen gebeld. Zal ik het nummer van Bassie Mitchell ook doorgeven? Of? Ja, dat kan zij ook, Batje Mitchell ook. En dan belt er nu nog iemand in, maar dat is te laat. Te laat. Het nummer van Bassie Mitchell. Kan je het laatste lezen, dan kunnen we eruit gaan. Over hermafrodiet? Ja, Oké. Het is christelijke leer, hè? En de eerste mens en zo. Wat is een hermafrodiet bij de mens? Men spreekt van hermafrodiet bij de mens als de persoon zowel de mannelijke als de vrouwelijke geslachtsorganen heeft. Dus tweeslachtig is. En dat was de mens, om het in te haken, dan perfect gemaakt toen. Juist. Dus dat is het antwoord van die vraag van wie was de eerste hermafrodiet? Adam. Oké dan. Hij was tweeslachtig geboren. Ja, maar hij wist het niet. Ja. Maar En dat is daarin- soms nog, hè? Nee. Nee, hij wist het niet. En daarom heeft hij... De eerste zonde is niet door een appel gegeten en dat soort dingen. Nee. Door die vraag aan God, waarom heb jij mij alleen gemaakt? En Ja. Want hij zag dat al de dieren hebben... paar Maar hij wist hebben. niet dat hij tweeslachtig was. Juist. Hij was volmaakt. Ja. En het gaat door op aarde totdat we dat punt weer hebben bereikt. Maar nu, de tweeslachtig, Jera. Eerlijk gezegd. Er zijn wel mensen die soms nog zo... Nee, Ja, maar dan- tegenwoordig is het geen pure tweeslachtigheid komt Lees- men alleen tegen in de oude literatuur. Dus zoals men Ja. zei, die oude Griekse god. Juist. in Maar dat is dan, daarom zei ik dat is en zo. mythologie. Maar het kwam vroeger voor, Ja. maar niet meer. Nu noemen ze het intersexe. En dat is wat mensen met mannelijke en vrouwelijke kenmerken worden geboren. En soms hebben mensen dan bijvoorbeeld een X en Y chromosoom. En dan zijn de testes dus onderontwikkeld in de onderbuik. Ja. Zoiets. Maar Ja. niet puur Nee, niet tweeslachtigheid. puur. Nee. Maar de mens was gemaakt tweeslachtig, maar de mens wist het niet. En daar is de eerste zonde begonnen toen hij God ondervroeg van waarom ik alleen en de ander zo. Ja. Toen gaat om ik afvrouw uit een egi en dat afval een mens begin. De mens is de man. Ja? En voor het trouwen of je dat afvrouw of je dat aan de mens aan mij uiting. Ja. Ja? Dus je bent uit mij geschapen. Dus de mens, Eva is daadwerkelijk uit de rib van Adam, zoals het beschreven Jawel. wordt. Ja, dat is... Maar het maakt haar niet minder. Dat zeg ik toch? Ja, nee, maar ja. om voor mij aan de minder met gaat ik eruit. Juist. Maar nee, ik soort toe dat. Ja. Ja, En dat komt jaar in ten val toe. juist. Maar aan de mensen gaat en gaat beschermen en eigenlijk uit wat tegen dibri. Maar door de vraag en dat dibri gewoon in toch? Ja. Omdat als dat hier een beetje een schreefje, dus een vrouwelijke zijn, abo gewoon verleiding en dat daar dibri verleiding. En dibri we zijn met dit doet toch? Jawel. Dus te weet taka fuli bafu. Maar Jous is niet zomaar een programma. We leren dat waka uchisama ini. Wij zijn niet de beste, maar we zijn niet ook de eerste en de beste. Wie oren heeft, die horen. Ujitani na bobo, ujitani na yenwa. Dajo nanae, ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae, dajo nanae, mi dajo goro yenwae. Dajo nanae, anana kemenitie dondru buzu kuminitie. Akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie. Fukribia sonu matabi bagoro mindi baben kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia. Dede ukumbalua matadei. Anontonu, anonflang. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tade natina baby bala wankara kuminintie. We troki manja uzukuro bikoro abaje ponu manafu bigitrika. Tade nasi kai kemeniti ado brofodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajo nanae.
Dajo nanae, ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae, dajo nanae, dajo goro yenwa. Dajo nanao, tare. Ukopizon ukopija goro minti fabe kuminintie. Dajo nano zafona bro tando. Tade ufanuva mainu ampe lali. Dajo nanae, ajami dajo nanae. Tu devi dajo go yenwa. Dajo nanae, dajo nanae, dajo go. Kedwampong, kedwampe. Mani, Zavo tu toi manie, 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 Zavo Makamalualua kamalua. Kamalua wisapo, kamalua